Bij Magic Vuurwerk op een gediek begon de vuurwerkverkoop vannacht al om 12 uur, maar een speciale kortingsactie. En voor die jong die het al eerder besteld hielden. We hadden het idee dat er iets meer budget voor het vuurwerk is dit hier, Jack? Ja, je kan merken dat we wel uit een dipwijk komen, vind ik zelf. Waar we ons daar zegt, nou, het mocht wel meer wezen. Net alleen nog knallers, maar echt een mooie boxen. Mooie, dit hier vooral naar, ik ben dan een zogenaamde gekoppelde boxen al, zeg maar. Daar wil men toch wel een paar procentjes uit. Ja. En je ziet ook meer dat er meer als buurt, als vereniging en gezamenlijk vuurwerk gekocht wordt. Wat Semke heb je? Nou, Thunder Kings. Thunder Kings. Ja, en cakejes. Wat is die budget voor het vuurwerk? €100 of zo. Oké, maar dat doe je met machinaal. Ja. Deze. Super Thunder. Ja. Oké. Vooral knalvuurwerk? Ja. Ik op oren plakken vernemen de verkopers dat de klanten dit hier meer uitjouwen om benammen siervuurwerk. Het knalvuurwerk wordt elke keer wat minder en de mooie sierpotten wordt elke keer wat meer. Zoals de 7 klappers en de gillende keukenmeiden, die maaien het meer. Dus er komt er al hier oormateriaal voor bron. Budget, is dat heger dan oors? Beetje meer. Ik denk dat we zo'n 18 is of zo. Nou, ik denk een €100 of zo. Dat kan we besteden dit jaar. Dat is meer dan oors? Of? Ja, normaal was het rond de €50, €60. Ik heb €200 uitgegeven. En is dat meer of minder dan oors? Iets meer. Iets meer. Iets meer dan vorig jaar, ja. Dat mag wel wat leiden. Dat mag weer wat doen, hè? Iets speciaals wat er nog uitspringt? Dat bent je van die flitsende namen? Ja, hele mooie pijlen. De Miss Jupiter. Miss Universe. Ach, what's in the name? Er zijn zelfs Frieske namen. Vlierljeppen? Ja, je bedenkt eens wat en je stuurde wat naar de Chinees staan. En dan denk je, je krijgt oors met me, dan minder dan 600 potten maken. Chinese spelling. Ja, dat zou ik niet nemen, ja. Chinese spelling, ja. Ja.